Ik zou dit sturen aan Jan Rijboek. Ik zeg dat iedereen in Texas die Nederlands spreekt, zou oppassen en de ogen open blijven voor de band, oké? Oké. Ja, Oké, zo wat zegt die vrienden? Die zijn allemaal vrienden van Jan. Stelletje Shorm. Schön. Stelletje Shorm. Ja. En ja, nou, inderdaad, daarom. Nou, stelletje, voorstellen, you know, Stelletje. can you imagine, or whatever, you know, kind of stelletje. Now, hoe schrijf je dat, Jordan? We can let her look it up. S-C-H, what's the word? O-R-E-M. Schoren. Ja, ja, oké, goed. Nou, de volgende. Wat zijn er toch ellendige mensen? Ja, zo dat is, ja, ellende. Dat is ook, iedereen is kwaad. Er zijn veel mensen, even kijken, wat zijn er? Ellendige mensen. Dat is mijn boek. Ellendig. Ja. Wat Zo, betekent even dat? kijken, dat is A-L-L. Oh, wat is het nou? K-L. Ja, dat wist ik wel. Oké, 2L, right? Yeah. Ellendige. Yeah, see if I had that in a smaller window, I could look it up on the thing there. Oh yeah, misery, miserable, distress, wretched, villain. Here. Yeah, so that's a good one. Ellendige. Nou, dat heb ik wel opgeschreven. Ellende en ellendige. Ja, inderdaad. Nou, dat moet iedereen weten. That wicked, because there's so many wretched people. We'll have to start this over for the bit.